Op het stationsemplacement van Venlo troffen we een Oostenrijkse dieseltrein aan die ons land was binnengekomen op weg naar Zuid-Amerika en die gebouwd is voor rekening van de regering van Uruguay. Van Limburg ging de trein naar Amsterdam. Hier werden de wagens voor de zeereis ingepakt in een beschermend geraamte van latten. Zo'n treinstel bestaat uit twee motorwagens en een middenwagen die tezamen plaats bieden aan 243 reizigers. De Rijnland zal de trein naar het land van bestemming brengen. Voordat een bok in de Amsterdamse haven de wagons aan boord van het schip kon zetten, werden ze van de onderstellen losgemaakt. Vervolgens tilde de bok, als was het speelgoed, de gevaarten die rond 50 ton wegen omhoog. Met deze last voer hij naar de Rijnland, waar de wagons na enige manoeuvrier veilig op het dek werden neergezet. Oostenrijk ontving een order voor de bouw van 7 van deze treinstellen. 2 zijn er al in Uruguay, dit is het derde. Behalve Oostenrijk heeft ook ons land voor het vervaardigen van spoorwegmateriaal voor Zuid-Amerika een aantal orders gekregen.